Vandaag zijn we bij het jeugddebat in Lelystad. Om erachter te komen waarom het zo belangrijk is dat jongeren stemmen. Waarom wordt er zo weinig gestemd door de jongeren? Nou, omdat ze meestal geen behoefte hebben van waarom ze stemmen. Want tijdens lessen van maatschappijleer wordt veel te weinig uitgelegd over politiek. En dat vind ik dat er veranderd moet worden. Hoe kunnen we dat oplossen dat dat wel toegankelijk wordt voor hun? We kunnen bijvoorbeeld met taalgebruik vermakkelijken, meer met social media werken, jongeren uitnodigen, voorlichtingen geven op scholen en zo de jeugd meer actief krijgen voor politiek in de samenleving. En via welk platform zou jij jongeren denk je het snelst bereiken? Via social media, Instagram is heel populair nu, Snapchat misschien wel, Facebook, WhatsApp. Dat kan allemaal meespelen denk ik.